smeet om water. Dat is mijn mening. Anton Reineveld. Wie kent hem niet? Oftewel, verkozen tot mooiste trekker aller tijden. Mooiste trekker ooit. Nou, bedenk het allemaal maar. Wat dan even niet specifiek op deze trekker tot uitdrukking komt. Maar meer op merk en type. Anton die hier in ieder geval zijn visitekaartje probeert af te geven. Maar toch op 77-86 vroegtijdig geen finalist kunnen gaan bijschrijven. 79-44 voor Govertveen. En wij hebben drie full pools helden met de MF. En de full pool voor Nieke Sleeuwenhoek ook met de 10-80. André Brouwer ten tweede malen. Oftewel gaat de proeftrek overdoen. En begrip onder en boven de rivieren. Dat natuurlijk ook geldt voor Den Prey met de Alman die hier even keurig netjes in verstek. Ja, toch wel een golfbaantje neerlegt hoor, want eer wie eer toekomt. Daar mankeert het absoluut niet aan. Heeft de zaken volledig naar zijn hand staan. En hier zie ik dan ook eens, ik denk op de baan, op het water na best goed voor elkaar. Het water gaan we na deze klasse in ieder geval wat inbrengen. Om de reden waarvan ik u al zei, hij heeft in ieder geval water nodig. We doen dat niet halverwege in de klasse. Oeh, kijk daar eens even jongens. De Ford 9600, vierwielaandrijving en dubbel lucht. Als die dan het grip niet kan vinden, dan kan niemand het meer, zou je zeggen. Zit eind 60 meter. Lichtjes sturend. Mooi om zo'n trekker dan eens een keer in een andere klasse als waar die normaal wordt ingezet. Hier eens eventjes een keer aan de tand te voelen. 75 meter en 18 centimeter is dan een afstand. Nou oké, voor de statistieken. Maar koester vooral het plaatje. Kijk, ik zal die showmachinist eens een vuurtje geven. Die rijdt al anderhalf uur rijdt hij hier rond. Met een peuk in zijn giegel zonder dat hij tijd heeft om hem aan te steken. Ja, weet ik ook hem. Zo, best kou. En daarmee in ieder geval wij vaststellen dat het de voorwieltjes iets te lang aan de grond bleven. En dat het daarmee eventjes iets anders tot uiting kwam als misschien gedacht. Maar hier dan met de 64-20. Altijd in natuurlijk voor een stukje inventiviteit. Oftewel loopbedrijf Brouwer uit Zijdeveld. Volgens mij gisteravond nog tot laat met maaiwerkzaamheden bezig. Toen vannacht de trekkers omgebouwd. Om er dan toch gewoon maar even hier weer bij te zijn in de 7,5 ton. En na de finale zullen we die kant de baan sproeien. En terwijl dat gebeurt, gaat de prijsuitreiking plaatsvinden van de 2,5 ton standaard. En als de volgende mensen zich vast toch richting het podium willen komen begeven, wil ik Ronald van Mouwen ook erbij hebben. Ruud van Zanten, Cor Rijkenhuizen en Wim van der Gun. En Wim van der Gun, dat weet ik toevallig, die staat bij de ingang van de trekkers en die zal me niet kunnen horen. Of iemand hem even wil waarschuwen. En Roel die krijgt de stille willen. Ja, hier zien we Marco de Jong met zijn John Deere 6920 gestart gaan. Nee. Dagelijks leven medewerker bij loonbedrijf HC de Hertog. Dus daar heeft hij ook even de John Deere geleend. Marco zou de baan moeten kunnen, want hij heeft al een tijdje rijden rollen. Maar de John Deere die begint aardig door te slippen, zodat de rook van de banden komt.
Hier is Theo van Leeuwen bezig. Met de Inter 9,55. Rijdt een vrachtgewicht tussen de voor- en achterwielen. Nou, Cornelis een broodje hamburgers maakt. Onder de parasol. Inter trekt en trekt, maar slaat bijna af. Hier wel gek, hè? Hij komt 66 meter, 76. Terwijl op de andere baan Robin Bron uit Asperen. En de John Deere 69-30. Hyperslee aan het verplaatsen is. Maakt een hele breedte van de baan gebruik, links naar rechts. Stuurt erop los dat er niet belust is. John Deere denkt, ik stop ermee.